Goedemorgen. De dag begint bewolkt, maar later klaart het op. Het wordt zo'n 9 graden. Dit is het TV West nieuws van woensdag 28 november. Ik ben Hester Boer. Den Haag wil met 80 miljoen euro de renovatie van Den Haag Zuidwest door laten gaan. Hierover zijn afspraken gemaakt met de noodlijdende woningcorporatie Vestia. De toekomst van Vestia hangt misschien niet meer aan een zijden draadje, maar de enorme bezuinigingen hebben wel hun weerslag op de stad Den Haag. Meteen na het bekend worden van de financiële problemen gaat de gemeente Den Haag dan ook op zoek naar oplossingen. Er is lang gepraat, in alle stilte. Maar nu is er dan toch witte rook. De Haagse wethouder Noorder is trots op het resultaat. Alle projecten die Vestia deed, en dat zijn er heel veel, 34, dat we hebben gekeken hoe kunnen we zorgen dat ze doorgaan. En uiteindelijk hebben we voor bijna allemaal een oplossing gevonden. En een van die projecten is het stadsdeel Den Haag Zuidwest. Daarover hebben we afspraak gemaakt dat we een ontwikkelingsmaatschappij op gaan richten, waar we allebei instappen en gaan zorgen dat de herstructurering gewoon doorgaat. Maar de gemeente gaat hier wel voor 80 miljoen euro in investeren. De PVV heeft inmiddels laten weten woedend te zijn en vindt dat de belastingbetaler nu moet opdraaien voor gevoerd wanbeleid bij Vestia. Maar volgens Noorder ligt het anders. Uiteindelijk, aan het einde, koopt Vestia hun bezit weer terug van ons en krijgen wij ons geld dus terug. Wethouder Noorder heeft de intentie nu uitgesproken om dit te gaan doen. Of de gemeenteraad het ermee eens is, dat moet nog blijken. Het evenement tegen politiegeweld dat aanstaande zaterdag gepland staat, is verplaatst naar het wijkpark bij de Delftse Laan. De bijeenkomst wordt georganiseerd naar aanleiding van de dood van de 17-jarige Rishi. De organisatie wil dat er kamervragen worden gesteld over zijn dood. Agenten schoten op de jongen omdat ze dachten dat hij een wapen bij zich droeg, maar dat bleek niet zo te zijn. Volgens de Telegraaf wordt de agent sinds afgelopen weekend met de dood bedreigd. De nieuwe moskeeruimte in Naaldwijk gaat er komen. Een laatste motie om de verhuizing naar de oude boemerangschool tegen te gaan haalde het gisteren niet in de gemeenteraad. Ondanks protest van buurtbewoners. Ach, de voorzitter raadsleden en aanwezig. Een groep van 150 buurtbewoners hoopt de raad nog te overtuigen met hun bezwaren. Er zijn niet genoeg parkeerplaatsen, er worden feesten gehouden. Maar vooral de gemeente duwt de buurt de moskee door de strot. Dat vinden wij gewoon heel erg vervelend. En omdat we daar 2 maanden van tevoren eigenlijk ingelicht worden middels een briefje, we lopen eigenlijk achter de muziek aan, pas voorop. Wat die feesten en het parkeren betreft, zegt de moskeevereniging dat ze zich aan alle wetten en beperkingen houdt. We moeten 34 parkeerplaatsen hebben op eigen terrein. Nou, dat worden er 40. Dus we blijven in dat opzicht ruim binnen de wettelijke regels die ook voor ons gelden. En die feesten en partijen? Ja, is niet aan de orde. Dus ging ook de raad akkoord en wordt de deal gesloten. Ja, we hebben vanmiddag een afspraak en ik ga er gewoon vanuit dat we dan gewoon tekenen en het koopcontract in orde is. De gemeente maakt daar geen vrienden mee. Ja, een hele ontevreden buurt. De gemeente heeft wat dat betreft echt steken laten vallen. Maar de moskeevereniging laat zijn goede wil zien. Ik vind dat de locatie ook voor de buurt is. En als we daarin elkaar kunnen helpen en kunnen laten zien dat we van elkaar een goede buur zijn, dan heb ik er alle vertrouwen in. Van der Valk, eigenaar van de pier, moet een dwangsom betalen van 1000 euro per dag, omdat de lift op het Scheveningse bouwwerk nog steeds kapot is. Dat hebben de ondernemers op de pier in een kort geding afgedwongen bij de rechter. De dwangsom geldt alleen voor de lift. Maar volgens de ondernemers is er meer aan de hand. Zo liggen er tegels los, werkt de verlichting en verwarming niet goed en zijn de planken op het bovendek verrot. Als deze zaken over 2 weken niet verholpen zijn, gaat de dwangsom omhoog naar 4500 euro per dag. Bij het bedrijf Avery Dennison in Alphen aan de Rijn is gisteravond een vat met chemische vloeistof omgevallen en lek geslagen. De brandweer is erbij gehaald om de stof binnen te houden en op te ruimen. Volgens een woordvoerder is er geen gevaar voor de omgeving. Avery Dennison is een multinational. De vestiging in Alphen aan de Rijn is gespecialiseerd in drukwerk. Het duurt nog tot 2015 voordat de spoortunnel in Delft wordt opgeleverd. Maar de invulling van de spoorzone in Delft laat niet op zich wachten. De gemeente Delft presenteerde gisteravond 3 verschillende plannen. Dat gebeurde in het Theater De Veste. Omdat de gemeente wil dat de inwoners ook meepraten en denken over de plannen. Gisteravond is dat in ieder geval goed gelukt, want de zaal zat tot de nok toe vol. Stadbouwmeester Wietse Partijn analyseerde aan het eind van de avond de 3 stedenbouwkundige plannen. Van 1 Westacht Humblee. Op een aantal punten is het wat rommelig als je kijkt naar de structuur. Dat is waarschijnlijk bewust gekozen en om het wat informeler te maken. 2 Dok Architecten. Weinig gesloten blokken, heel veel groen, maar ook veel informele lijnen daardoorheen. Dus veel semi-openbare hofjes.
En 3, Palmbout Urban Landscapes. Heel erg geïnspireerd op de randen. En waardoor het plan ook 3 verschillende sferen kent. 3 verschillende soorten. En wat natuurlijk een gouden greep in hun plan is, is om er een nieuwe gracht in te maken. En dat er wat valt te kiezen, bleek na afloop. Want iedereen heeft een eigen voorkeur. Ik denk dat ik uiteindelijk voor het laatste plan zou gaan, voor Palmbout. Nou, de plan waar ik nu voor sta, van de DOC. Ik vind het geniaal dat je een nieuwe Delft gaat toevoegen aan een stad met grachten, waar de oude Delft heel belangrijk in is. Verrassend dat ze zo verschillend zijn vooral. Tegen de moordenaar van de Rijswijkse drummer Ron Makkadoeroe is in hoger beroep 16 jaar cel geëist. De dader, een 51-jarige man uit Maarsen, schoot Makkadoeroe in juni 2009 op klaarlichte dag dood in Rijswijk. Het motief van de moord lag in de relationele sfeer. Makkadoeroe had een nauwe band met de ex-vriendin van zijn moordenaar. En dan nog even de kranten van vandaag. In de Telegraaf is te lezen dat pedofielen en terroristen straks hun versleutelde computerbestanden toegankelijk moeten maken voor justitie. Wie niet meewerkt, riskeert een flinke boete. Dat schrijft minister Opstelten in een brief aan de Tweede Kamer. En in het AD een opmerkelijk bericht over 4 olifanten van Dierenpark Emmen. Geïnteresseerde dierentuinen mogen de 4 olifanten gratis afhalen. Na het overlijden van de leidster van de kudde is er een grote ruzie ontstaan in de groep olifanten. De ruzie is zo hevig dat de olifanten niet meer samen kunnen leven. En de enige optie is dat de 4 olifanten vertrekken. En tot zover het TV West nieuws van woensdag 28 november. Meer nieuws vindt u op omroepwest.nl of op 89.3 Radio West. Nog een hele fijne dag.